DNA-zingers weet zowel het publiek als de deelnemende gasten te verrassen. Dat Josje Huisman fantastisch kan zingen weten we allemaal. Maar haar oudere zus Geertje kan het ook heel goed. Ook al zien ze elkaar niet vaak, zingen ze nog steeds als een gek samen in DNA-zingers. Geertje stelt zichzelf voor de eerste keer voor. Ze zei dat haar kinderen van hun tante houden. Zeker nu ze moeder is. Geertje en haar beroemde zus zien elkaar zelden. Het is fijn dat we hier vanavond samen zijn, omdat we elkaar niet zo vaak zien als we zouden willen. Geertje zingt I Follow Rivers van Licky Lee. Raadsleden hadden geen idee met wie ze te maken hadden. Nicolette Kluiver en Jeroen van Koningsbrugge denken even aan Kim Lian van der Meij. Ook Louisa Lamers en Jaap Reesema waren aan het vissen in de muziekhoek, zij dachten aan Noortje Herlaar. Nicolette bedacht ineens een verrassende naam, Annie Schilder. Ze is net moeder geworden, lieverd, vertelde Louisa, waardoor het publiek moest lachen. Even later mocht Geertje weer het podium op, samen met haar zus, die achter de schermen zat, zong ze Flowers van Miley Cyrus. Raadsleden hebben nog geen commentaar gegeven, maar inmiddels is de tijd aangebroken om hun definitieve keuze te maken. Louisa en Jaap vallen Noortje Herlaar aan. Nicolette en Jeroen hebben inspiratie. Jeroen zegt, wij dachten aan iemand van K3. Klaasje Meijer, zei het duo toen in koor. Maar ze wilden het over Josje Huisman hebben en veranderen snel hun keuze. En dat bleek maar goed ook, want Josje kwam net van het veld. Josje tegen zijn zusje Geertje, ik huilde bijna backstage toen ik je hoorde zingen. Ik vind het heel erg leuk. Josje komt uit een groot gezin, maar geen van haar familieleden wilde dat. Dus ik zei, jullie zijn zulke klootzakken, niet waar? En daar liet Geertje zich geen twee keer aan herinneren. Dus zei ze, oh nee, ik zal meedoen. Ondanks dat ze het buitengewoon interessant vond, vond Geertje het een hele toffe ervaring. Thực tế là cô ấy thấy nó cực kỳ thú vị. Tôi tin rằng đó là một trải nghiệm rất tuyệt vời.